Pas ben je een roepses? Roepses een ballenbak? Ja. Je hebt nog 2 minuten. We zijn die uppie-duppies aan het doen. We zijn al die kleine uppie-duppies. We zijn al die kleine uppie-duppies. We zijn die uppie-duppies. We zijn uppie-duppies. We zijn al die Pony. We zijn al die uppie-duppies. Tot aan de kant. Tot aan de kant zitten. We zijn die uppie-duppie-duppie-duppies. We zijn die uppie-duppie-duppie-duppies. Ja. Zo weer duppie-duppie-duppies. Zo weer duppie-duppie.